erwarte nichts, es gibt keinen Plan. Etwas hört auf und etwas fängt. Pal naast de Brandenburger Tor staat het Holocaustmonument, dat in 2005, na jarenlange discussies, gereed is gekomen. Het is een aangrijpende herinnering aan de systematische vernietiging van het Joodse volk. Een golvend terrein waarop 2700 betonnen blokken staan. In het documentatiecentrum onder het monument wordt de geschiedenis van het Joodse volk verteld. Het ontwerp is op verschillende manieren geprobeerd uit te leggen. Het zou gaan om grafzerken. Of de grijze kleur zou doen denken aan de as van de verbrande Joden. Anderen zeggen dat het glooiende terrein en de ongelijke blokken bij de bezoeker een gevoel van onzekerheid en desoriëntatie teweeg moeten brengen. De ontwerper, de Amerikaan Peter Eisenman, neemt afstand van deze interpretaties. Volgens hem is het monument bewust een plek zonder specifieke betekenis. Hij stelt dat we het verleden alleen kunnen vatten met hulp van de manifestatie in het heden. Hoe het ook zij, de blokken houden op onverzettelijke wijze, onontkoombaar een herinnering levend.